Is het een beetje spiet van die keus? Ja. Wat dan? Bosbeen, donkere. Zo'n zwarte. Onder de pet. Komt niet alles te weten vandaag. Nee. Welkom bij tafel 8. Mooi, Sisson is een binzen-oerbleun. Brenda, Michiel, Evert, Gesina, Leo en Dirk. Flinwieken waren zij dat toch de jury uitpikt als Sais beste kandidaten. En nou maakt ze serieus aan de slag. Waar wordt de beste amateurkok van Friesland? Vorige week kees de jury de 6 kandidaten uit die de beste bittergarnituur maken. Zij moeten nou voortendadelijks aan de slag met een grote opdracht. Het meidje van een compleet haatgerucht. Dit haatgerucht moet voor het grootste pad uit grien te bestaan. Vanzelfs van eigen streek en seizoen. Vlees of vis maar net meer als een bijrol spelen. Leo had grote plannen. Hij wil zien of er wat waankeer maar een oude traditie die ter kind leerd had in het boetenloon. De groenoven. In de hitte groen krijgt het eten urenlang de tijd om stadig ongeer te worden. Vroeger dienden ze dit in Uruguay en Argentinië. Maar ook in Nieuw-Zeeland, dat heet het de haji. En daar dienen ze dat moa's betiet. En dan groeven ze dat aan het einde van de dag weer op. En dan hien ze gelijk. Ah, dan weet ik een kleer. Ja, dat weet ik niet leer. Hij maar dit lekker nog iets speciaals die, want het is wel wierd. Ja, het is een wierlek en dat is maar een beetje zwaai dat het spul net in de fik vliegt. Nee. Want de hersenjel hier in Azië, West. Ja, klopt. Eigenlijk best na 2 maanden weer thuis ongeveer. Ja. Ja. Daar is ik een soort inspiratie op die, hè? Klopt. Ja, ik denk wel dat producten, die kies wel broeken, maar die kies wel mooie oren kroen of oren bereidingswijzen, kies ze wel weer. Ja, bijvoorbeeld een Aziatisch tintje aan of een orenkeuken, dat kan natuurlijk ook. Maar voor mijn Friese producten bedoel je dan? Ja. Okay. Dat is echt, dat wordt echt die handteken. Ja. Voor deze wedstrijd. Absoluut, ja, ik denk het wel. Nou, daar gaat hij. Is er één nog in? Is het vaker hier dan? Gesina zal haar haatgerucht garneren met procureur. Dat is van de nek van een barg. Gesina weet werd zo praat, want tegeer met haar man had ze jarenlange slachterij hoor. Op zich, het is een prachtig mooi ambacht. Want het is van kop tot staart moet je verkopen. En dus alles moet je vermarkten, zeg maar. Dus een totale worstmakerij, eigen hammen, eigen leverworst, droge worst. Alles maakten we. Dus dat is fantastisch. Ja. Gesina brengt een bezieter onder pleert dat de bargen fokt worden voor Free Benne. Een vleesproducent die de keten van geboorte en slachterij in eigen hand houdt. Hey, hoe lang is de draagtijd van een varken? 3 maanden, 3 weken en 3 dagen. Oké. Ze vinden me heel interessant. Ja, het is ook weer iemand nieuws, dus dat is ook interessant. De mensen hebben heel veel het idee over varkensmesterij en dat die boeren die beestjes schoppen en slaan en er slecht verzorgen. Dat kan helemaal niet, want als een boer niet goed voor zijn beest zorgt, heeft hij veel minder rendement. En daar gaat het. Ja. Hoe beter die boer voor zijn beest zorgt en hoe minder stress dat beest heeft, hoe beter je productje hebt. En hoeveel biggetjes krijgt zo'n zeug nou gemiddeld? Ja, gemiddeld 14, 15 biggetjes. En hoeveel kleine biggetjes heb je hier nu liggen dan op het bedrijf? Wij hebben 104 kraamhokken. Dus 104 kraamhokken? Dus keer 14, dus reken maar uit. Ja.
De bargen van Friebenne krijgen speciaal voer. Het ruikt gewoon nu al lekker, hè? Ja. Ze krijgt het vlees letter zijn eigen lekkere smaak. Het is echt een geurenfeestje. Ja, nou echt wel. En nou zijn ze wel een beetje schrikkerig. Omdat ze andere mensen zien, dat ruiken ze ook weer. Maar ja, ze zijn er dol op en Ja. ze vliegen er echt op af. Intussen maakt het gezin haar zwaar hoe de wedstrijd. Ik vind het heel spannend, ja. Want je zit vast aan een bepaald denkpatroon van koken en hoe je dat doet. Maar ik heb geen idee hoe de anderen het gaan doen en hoe een jury erover denkt. Dat ik door was naar deze ronde was al heel verrassend, echt verrassend. Dus ja, dat vind ik wel heel spannend. En die tijd, hè, dat is toch wel... Is krap, oorloren. Ja, dat werkt van alle kandidaten eigenlijk. Dat is heel wel. krap. Ja, dan maakt het wel extra spannend. Het geeft een extra dimensie, ja. Evert zal wat bijzonders meidje van de stronk van Blomkool. Mai Fisk, die had het thuis besteld bij zijn eigen leverancier. De bestelling is binnen. De vis is binnen. Zullen we hem gelijk eens openmaken? Dat wordt gewoon ons huis bezwaard. Mooi man. Ja, bestellen via internet. Dus kijken netjes. Kokkeltjes, Kokkels. En wat zit er nog meer in? pakketje ijs, vis koud te houden. En een prachtig mooi stukje harder. Zo. Hoe ze ruiken. En is het dan nou een kwestie van hier, je hoort alles op naar het wand? Of hij dan toch nog dingen verloren? Of... Nee, ik heb niks veranderd. Maar ja, je zit toch een beetje met stress. En dan staat het garing voor je groenten. Dat moet even netjes allemaal, weet je. Dus dat hoop je dat het niet net te lang heeft gezeten. Dat je zo met andere dingen bezig bent. Daar staan ook pannetjes. Daar staat de vriezer en daar staat nog een oven. Dus je bent zo aan het rennen dat je... Thuis is het wat oerzichtelijker Ja, en alles wat dichterbij moet worden. Maar ja, het is wel vooral ook een interlude. Dat is ook zo. Dus wat mij betreft ook prima. Michiel houdt ek van vis en zee. En van alle orenlekkers dat uit het waardhelje kist. Kokkels, zeewier en skeermessen. Daar zullen mij om de slag. En hij helpt in zijn bettenplak haas zijn eigen ingrediënten op. Nou ja, ik bedoel, als ik zie wat wij verkopen naar Zuid-Europa toe en dat de mensen een zoveel waardering voor het product hebben, ja, en wij dan hier alleen maar repels eten, dat is natuurlijk niet meer voor deze tier, toch? Maar net alleen het wetter van de Waadzee brengt lekkers op. Er kon de kust groeien zilte planten die prima te eten binnen. Ja? Het bovenste puntje even. Dat mag ik even proeven. Ja. Het is heel ziltig. Oh, lekker. is Oh, heel dat vind ik lekker. een lekkere smaak. Ja. Het is een hele lekker hartige smaak. Nou ja, hier kan je kan hem ook door de salade verwerken of in de soep. Het zijn allemaal lekkere Ik vind dingen. zuurzaal heel lekker om te eten. Ja, je kunt het ook zo eten. En het grappige vind ik vind het gewoon heel erg leuk dat je gewoon dingen die je kunt eten ook in je buurt kan vinden. Ook deze Ja. bloemetjes bijvoorbeeld. En dit is zeeaster. En dat lijkt een beetje op een herfstaster. En die is ook alleen maar in de herfst. Mooie kleur. En die kun je dus ook gewoon eten, net als een madeliefje. Maar madeliefjes heb ik ook wel eens geproefd. Die zijn ook niet echt heel super. Ik weet niet of je hem wilt proeven, maar Ja. ik zal er zelf ook even eentje proeven. Helemaal op, Pieter? Ja, helemaal in zijn geheel, want anders dan proef je hem niet helemaal. Dan heb je maar een stukje van smaak. Nou, Het is een beetje hartiger, zeg maar. ik vind hem net heel lekker. Ja, maar ik denk dat hij wel... Hij heeft wel een soort pittige bite, hè? Ja. Maar zo ontspannen als Brenda haar tarriedings onder de kust wienen, zo'n stress had ze in de keuken. De tijdslimiet van oren viel voor haar als een zwart van Damocles. Dirk is nog restig. Hij wil wat meidje van de Kolmer Ort. Een soort van kapucijner die nog maar door één boer verbouwd Niet wordt. uit, hoor.
En liet die ene boer nou krekt een goeie vriend van Dirk wezen. Dit is een oude eterij, zeg maar. Een klassieke, ja, een klassieke eterij. En ik wil daar een nieuwe twist aan geven. Is het lekker? Hij is lekkerder als een kapucijner. Hij is gemiddeld wat zoeter in de kook, maar je moet hem gewoon... Zwieter. Zwieter. Ja, Ja. oké. Ja, ik praat beeld, hè. Ja, maar Maar, wat het even goed begreep. ja, nou, maar je moet het gewoon ervaren zelf. En het heeft iets eigens. Ik denk dat we zien moeten dat we hier eten uit de streek, omdat we ook leven in de streek. En dan die combinatie, die evenwicht van het lichaam hoort bij een ander. En gaan we naar eten, naar de snackbar en naar Verwegistan, dan heb je een heel ander product uit een heel ander klimaat en dat hoort niet bij ons. Jo, hier zitten stoffen in die wij nodig hebben omdat wij hier wennen en het komt hier uit de groen. Juist. Komen er nog meer geheime ingrediënten dan als je verder komt in de wedstrijd? Ik denk het wel. Ja, heb je nog meer van dit soort producten? Nou, niet zozeer. Ja, er binnen wel een paar dingen, maar die blijven dus nou even geheim. Onder de pet komt niet alles te weten vandaag. Maar in de keuken docht de Kolmer Ort net wat Dirk wil. Is een beetje spiet van die keuze? Ja. Ik heb een heleboel mooie hoofdgerechten in het hoofd. En dan kies ik correct voor dit. En dan denk ik, hoe is het nou zo stom wezen? Ja, dat is de liefde die maakt blind, want dan ben je enthousiast. Absoluut. Ik was ook enthousiast. Nou, ik heb niet echt goed oefenen kunnen. Dat moeten we zijn. De oren zitten erop. Michiel is klaar. Evert extra goed als. Brenda nog net. Gesina maakt het haar boert op. Leo zet echt de puntjes op de i. En Dirk... om zijn presentatie zal het net lezen. 3, 2, 1 en de tijd is om. De tijd is om, Brenda. Ja? De tijd is om. De jury zit klaar. Brenda had in zo'n hasten haar eten op matten en ik de oren kunnen nou niet meer verhoren. Dit moet het wezen. Begin. En je moet al je pommers sluiten met je gerucht. Dan breng je die kant weer terug. Dankjewel. Kijk eens. Ménage à deux. Leuk. Dank u wel. Dit was het. Ipie van der Leij en Albert Kooi krijgen eerst een paar minuten de tijd om alle werk te beginnen en te bepraten. Daarna zullen ze er één voor één ook keer. Dit is echt volop groente. Dat is een mooie presentatie. Een mooi kletskopje. Ja, mooie kleurtjes. Ook tomaten vind ik een beetje raar voor de oktober. Dat zei je al gelijk al met Dit is zo mooi. Die bloemkolen die hij heeft gemaakt. Ja, dat is top. Ziet er heel mooi uit. Wat ligt er bovenop dan? Aardbeer of aardbeer? Brenda, Michiel, Evert, Gesina, Leo en Dirk. Keihut hebben ze om de gong best. Oorloeren lang. Of oorloeren kwart, kink in gewoon geval beter sissen. Het resultaat mooi de wijze, maar nou is het om de jury om daar haar een oordeel om te jan. En zij zullen streng en kritisch wijzen. Brenda, doe maar als eerste. Hey. Nou Brenda, zeg maar, wat heb je gemaakt? Ik heb voor jullie gemaakt een wilde eend met bospaddenstoelen en geroosterd walnoot. Die heb ik afgeplust met een wilde vlierbessen jenever. In het midden ligt karduin, een oude vergeten groente, zeg maar. En ik heb een witlof gekarameliseerd. Ja. Oké, spannend. Want je hebt dus echt allemaal groenten gebruikt uit je eigen gebied, je eigen ik heb bij mensen uit de straat heb ik hun moestuintje mogen gebruiken. Leuk. Daar heb ik wat dingetjes uitgehaald. En voor de rest komt het allemaal uit de streek.
Nee, maar het is heel mooi, want het is natuurlijk echt puur de natuur op je bord. En ik heb geprobeerd om de herfst op het bord te leggen. Ja, die spat er wel uit. Ja, absoluut. Nou, mooi, dan gaan we... Ja, we gaan proberen. Ik ben heel benieuwd. Je hebt hele mooie groentebereidingen gebruikt. Waar ik heel benieuwd ben of het ook mooi bij elkaar past. Dat het één geheel is. Want je hebt een heel mooi bord met allemaal losse componentjes eigenlijk. Ja, het ziet er ook uit als allemaal kleine gerechtjes. Ja, een proeverij van groenten. Dat vind ik wel heel bijzonder. Een beetje verbrand, hè? Ja. Dan proef je wel terug. Dat is jammer. Oké, wilde eend. Ook mooi. Nou, mooi crunchje erbovenop, vind ik lekker. Dat mis ik ook wel in de rest van het gerecht. Zou je wel een krokantje? Ja, het is eigenlijk over het algemeen wel heel zacht. Met het nutje erbovenop, ja. Nou, het is echt wat je zegt, een proeverij. Wat ik heel indrukwekkend vind, een mooie bereidingswijze. Een beetje soms rauw, gestoofd, gaar, kaasgebruik, een lekkere stampot. Dus individueel zijn de smaak vind ik heerlijk. Ja. Maar zelf zei als proeverijtje is dat heerlijk. Maar ik vind het net als in een gerucht bij elkaar passend. Nee. Ja, mooi. Dank u wel. Ik ga even beoordelen. De jury verdeelt punten op basis van 5 criteria. Presentage, structuur, smaak, verhouding tussen componenten en originaliteit. Dat is mooi gemiddeld. Ik kan niet zeggen, een paar punten. Smaak, balans, zoet, zuur. Ja, ik vind het hetzelfde. 6. Ja, precies. Het is goed. Michiel, jij de eer. Hallo. Hey Michiel. Nou, zeg maar. Ik ben met kokkels en scheermessen aan de gang geweest. En vooral zilte groentes. Ik heb verschillende bereidingen van kokkels gedaan. Ik heb een soort stampotje gemaakt van zilte aardappelen met ijskruid. En het ijskruid zie je de kristallen op staan. Ja. Er zit een beetje geitenkaas erin. En een kokkelvlees met een heel klein beetje jus eronder. En een kokkel erbij geserveerd. Er zit een salsa van de tomaat, de zilte tomaat. Met een beetje lamsoor, ook weer gebruikte zilte groenten. En fijn gesneden scheermesvlees. En een beetje citroen. Wat mij betreft heb je nu echt de kokkeltjes en de scheermes echt als garnituur gebruikt voor deze groentes. En dat vind ik eigenlijk, dat vind ik echt verwerkt in de groenten, ja. Dat vind ik echt een hele mooie bereiding. Ja. Ik vind die jus eigenlijk dan. Oké. Die kokkels hebben zo'n mooie smaak. Ja, dus zeker. je krijgt heel mooi terug in die jus. Kokkels ben nog mooi zacht. Ja. Weet je, ik vind echt nu proef ik groenten. Lekker op smaak gemaakt met kokkeltjes, met scheermesjes. Nou, een beetje tomaat, heerlijk. Ik vind het echt heerlijk, heel geslaagd. Ja, volgens mij is de opdracht wel goed omgaan. Ja, absoluut. Ja. Kijk, dit belooft heel wat. Ik ben benieuwd. Helemaal goed, ja. Dankjewel. Super. En dan heb je zulke mooie zachte smaak van tomaat. Michiel kan rekenen op een goede beoordeling. Maar of dat genoeg wezen zal, er komen nog 4 sterke concurrenten. Kan niet zo vaak daar. Kijk eens. Ik ga mist omdraaien. Sorry, waarom doe je dat? Omdat ik de presentatie zo gemaakt heb dat die... Je hebt het echt opgebouwd dus op deze manier? Op deze manier, maar jullie stonden net aan de andere kant. Ik heb bloemkool maar een keer anders gebruikt. Normaal gesproken gebruik je de roosjes, maar ik heb naar de stront gebruikt. En daar heb ik piccalilli bij gedaan. Dus normaal gesproken zit de bloemkool in de piccalilli, maar nu heb ik de piccalilli saus in de bloemkool gedaan. De bloemkool van de roosjes, daar heb ik een prakte aardpeer met bloemkool gemaakt. Ja. Lekker. Die is voorzien van microworteltjes en wat zilte groenten. Ja. Bovenop de bloemkool nog een krokantje van de schil weer van de aardbeer. Die heb ik even gefrituurd. Ik zou zeggen, eet smaak. En er zit een stukje vis bij, denk ik. Er zit een stukje harder bij. Ja. Ah, right. Harder en uit het wat. Uiteraard. HK11 Harlingen. Ja. Dank je. Nou zet je die bloemkool in de hoofdrol. Klopt. Dat is wat ik wil zien. Kijk, als ik nu dat stukje vis ga proeven, dan zal er altijd bijzaak zijn. Ja. En die aardperen, dat is mooi, zo hè? Dat schildje erbovenop. Dat vind ik leuk van dit seizoen en nu gaan we die aardperen krijgen. Maar ik vind het leuk als je hele aardbeer verwerken haast. In een puree, schildjes gebroekt. Ja, schildje erbij. Het is vaak spul wat je weggooit. ja, maar, toch weer dat stukje restverwerking, hè? Wat we... Absoluut. Echt heerlijk. Dit is voor mij echt heerlijk. Maar alles zit erin. Dat zoet, dat zuur, het bitterke, krokantje. Ja. En ik vind, ik wil daar ook een kries bij hem nemen. Ik vind het fantastisch. Hij is mooi versierd en alles zit erin. Dat klinkt goed voor Evert. Maar die vis al weggenomen. Vis heb ik niet nodig. Maar kritiek is direct. Het is geen toevoeging. En wat hij beter deed is die balans. En dit is echt een stukje vis erbij, omdat we een stukje vis... Dat is voor mij niet nodig. Nee, niet in het gerecht. Succes. We zijn op een held. Sina. Goedemiddag. Oh, het is andersom. Dat was ik bang. Wat is voor u smaken?
Als ik begin met een salade van verschillende kleuren tomaatjes. Ja? Met geitenkaas en eigen-gekweekte mini rucola. Snijboontjes met kleine paddenstoeltjes, een klein spekje erin. Een stoofvleesje van varkensnek met gestoofd in een sneken biertje. Met ui en tomaat. Ik ben niet aan de procureur. Ik ben gek op procureur. Nou, het wordt wel heel spannend hoor, want dan zit je toch wel met de tijd te stoeien. Ja, mooie snijboontjes. Is er iets van peper in verwerken? Ja, proef het. Ja. En het vlees dat is van het Frieben varken. Ja, dus het Friese dat is altijd lekker, maar dat stukje vet er nog gewoon. Mooi op smaak. Het ziet een beetje boers uit, een beetje grof. Ja, die kant ben ik ook echt bewust. Oké. Ja. Maar als ik dan nu de smaak proef, die horen erg bij elkaar. Ja. Dat is echt heel, maar die curry erbij past mooi bij elkaar. Aan elkaar. Wow, nou kom op met die punten. Aan het eind van deze dag zal de jury de punten bekend maken onder 6 amateurkoks. De punten van Joert vormen de helft van de uiteindelijke beoordeling. Na je weken krijgen de kandidaten een tweede opdracht en de optelsom van beiden bepaalt hokker 3 deelnemers afvallen zullen en waar de 3 gelukkigen binnen die het naar de finale tamaaien. Mooie kleuren, dus dat is ervaring. Ja, klopt. Als de zin hoor? Ja. Beginnen dan aan het tellen, joh. Heel benieuwd. Hoi. Hoi. Goeie. Nou ja, je bent wel benieuwd wat erop Ja, heel benieuwd. Ik ga pastinaak weer rijden. Pastinaak is rood. Worteltjes, bospeen. Daarnaast een chipje van pastinaak, pompoen. Gegrild, te keren met de bospeen. Waar moeten we beginnen? Zullen we hem omdraaien en daar weer? Ja, ik vind die kant altijd het interessantste. De groentes en de... Dus pompoen is dit. Wortel? Bospeen, donkere. Zo'n zwarte? Ja, maar hij is al zwart, zeg maar. Dus die paars is dat? Ja, is paars. Ja. Maar is hij niet verbrand? Nee, als het goed is niet. Ga je proeven dan? En daar die hunning erin, hè? Ja. Ja. Dat is zoetje. Ik vind de saus wat te volle reden wien. Ja? Misschien als het net 4 graden inzien haast af. Ja. Oké, ik heb hem haast totdat het droog was. En toen had ik de kalf bouillon erbij gegooid. Nou, die vind ik te heftig. Oké. Ja. Het is te heftig. Albert en Ipi binnen net enthousiast over het werk van Leo. Het is weer te zoet. Het is niet een bland. Smaak is ook niet zo... Ja, je zegt er zit iets naast, iets vegens, iets. Ja. Hot, ja. Nou, presentatie is... mooie kleur gebruik, maar niet... Dat doen we ze. Best. En dan wie er nog hier hoor. Uw laatste kandidaat, Dirk. Succes. Ja. Dag meneer Rijtsma. Leden van de jury. Hey. Ja. Heel benieuwd. Je hebt er iets bijzonders gemaakt, hè? Ik ben teruggegaan in de tijd. Je bent zelf bij jouw memwest lezen. Ik kom te vregen hoe dat vroeger kleermaken was. Ik herinner mij nog een klein beetje uit de 50er jaren van een voort. Ja. Dan ben je al oud en daarover praten. Dat ik bij mijn paak en beb at en dan aten we zoete orten. En zoete orten die verdwenen in de loop van de jaren, want die waren niet rendabel meer. Maar sinds kort ben ze er weer. Het is hip, hè? En toen kwam er een nostalgisch gevoel over me. En ik zei van nou, daar moet ik iets mee doen. En ik weet nog dat we dan de ene dag de orten aten en de andere dag de snert. He, van diezelfde orten. Ja. En zo ging dat toen. Dit is de snert. Ja. De orten liggen hieronder. Ja, de spruitjes, want ze aten het altijd met spruitjes of met wortels. Oké. Erbij. En ja, daar zat wat piccalilli bij. Ja. En gebakken uitjes. En gebakken spek. Captain's Dinner-achtig lijkt het, hè? Ja, dat... Weet je, die kant op. Er zijn dan ook bij de spruitjes? En dat is moes van spruitjes. Ja. En moes van worteltjes. Ja. En mijn paken was dan gek op die bonen, of die orten, met stroop. Ja, dat is ook weer echt Fries. Echt, dus die andere moet stroop in. Ah, wat goed. Doe maar. Ja, maar ik heb helaas de stroop staat nog op het aardige. Die denken we erbij. Een ouderdomsmomentje. Nee, daar praten we niet over. De jus heb ik hier wel gemaakt. Maar daar moet de stroop bij, dus dat is wel... Ja, dat doen we toch denken aan Captain's Dinner. Wat nou een mooie anekdote is dat
mijn paken dan, ik zat daar dan bij aan de tafel en dan waren de spruitjes iets te koud. Dat is hier nou ook het geval. En dan zei hij, nou, die spruitjes komen wel eens wat warmer. Ja. Dan zei mijn beb, ja, maar dat ook wel. Prachtig, hè? Nou, ik kan niet wachten. Ja, ik ben in het begin. Ja, ik wil ook net langer wachten. Nee, toch? Nee. Nou, hier is de stroop. Ja. Dan zit ik te bakken uitjes. Ja. Ja, lekker. Het is leuk inderdaad dat je vertelt dat alles weer waarom komt. Ja, alles weer broeken. Het product op zich is fantastisch. En het is weer teruggekweekt door een boer uit het beeld. Heerlijk, ik vind het heel mooi. Ja, een mooie combinatie. Echt een beetje kidders in de achtergeten. En ja, dan vind ik altijd, dan moet er een feestje op het bord. Ja. Dus het hiet ook de geschiedenis loopt We hebben het gezien door mijn groentetuin. Eigenlijk sorry, het feestje loopt door de groentetuin. Ja. Dat is het. Ja, dat kan ook nog. Heel leuk. Intussen ken je de winnaar zien van de prijsvraag van Feline Wieke. Willen jou ook een plak verzinnen in de publieksjury bij tafel 18? Jou dan even antwoord op de vraag van wat voor bist maakt een Gesina haar vleesgarnering? Het antwoord kun je jou insturen via je website omroepfriesland.nl/tafel 18. De jury had het sjoen, roekt en preun. En vindt er wat van, Jim Hategeruchten. Na een weekend na de volgende opdracht wordt duidelijk welke kandidaten afvallen en welke kandidaten teruggaan naar de finale. Joet zetten we een belangrijke stap richting die finale plakken. Albert. Nou goed, een eerste algemene indruk. Wat we al gehoopt hadden is erg goed. En niet alleen maar hele chique details, net als in een restaurant, maar ook gewoon lekkere smaken die ik thuis ook wil zien eigenlijk. Dus ik ben erg onder de indruk van de totale impressie van wat we gezien hebben. Maar ja, het gaat natuurlijk over de punten, die hebben we natuurlijk moeten maken. En ik wil graag Brenda vragen om even naar voren te komen. Dan kan ik eerst onze reactie geven. Je hebt heel veel items heb je gebruikt op het bord. Dus dat wil zeggen dat ook heel veel werk. Wat je ziet, dat zie je zo. Maar je hebt dus daardoor niet echt een balans gekregen in het geheel. Dus dat is eigenlijk wat jammer was. Ondanks dat de smaken goed waren, kom je toch op 33 punten uit. Het totaal van Brenda haar 33 punten is een optelsom van punten voor presentatie, structuur, smaak, verhouding tussen de componenten en originaliteit. Michiel, zo eens naar voren komen willen. Nou, eigenlijk kunnen wij allebei heel kwart wezen. Nou, is een heel mooi hoofdgerucht vastkotel. Wat mooi fris weer. Wat sowieso heel elegant en op smaak weer. En sowieso, wat wij vregen in de opdracht, verhouding 20-80, dat had ze gewoon fantastisch uitvoerd. Dus daar krijg je van u zo'n 30 punten. Zo'n 30 punten voor Michiel. Dat liep het best. Evert, je bent aan de beurt. Nou ja, goed, je voelt natuurlijk al aan, het was indrukwekkend, fantastisch qua presentatie. Maar ook weer die 80-20, echt de groente voorop. Echt het hoofditem waar ik natuurlijk heel gelukkig van word. Smaken, bloemkool, het afval van bloemkool. Heerlijk, daar raak je me echt mee. Dus erg goed, lekker van smaak. En eigenlijk, ja, we moeten ook echt niet, we moeten alles goed beoordelen. Het stukje vis was voor mij eigenlijk overbodig. In feite is dat eigenlijk een compliment. Dat wil zeggen dat het gerecht totaal goed is. Waardoor je eigenlijk vis, of bijna de kokkels wel, visje niet nodig had. Je hebt 39 punten. Dankjewel. 39 punten voor Evert. Hij stiert voor eerst 4 boppen on. Gesina. We hebben vandaag een hoofdgerecht gekregen wat overweldigend wie van smaken. En overweldigend wat prachtig mooi bij elkaar paste. Het enige nadeel vonden wij dat de presentatie de meesten gewoon volle meer aandacht om besteden. Want dan gaan ze gewoon een mooi topgerucht maken. En dat brengt hij wel op 36 punten. Ja. Gesina had dus vooral scoort op smaak en originaliteit. Op de orenonderdeel valt er nog wel wat te winnen. Oké, Leo, ben je aan de beurt? Ja. Ik moet zeggen, ja, we moeten alles heel duidelijk uitleggen. De presentatie was ook niet echt heel mooi. Ik zei al, een groot bord, dus een groot bord, maar een vol bord. Wat niet aantrekkelijk is, hè, donkere kleuren. Waardoor je dan toch niet echt plezier krijgt om te eten, dat is jammer.
Smaken was ook minder. Het was door de honing met name en de gekarameliseerde uitjes, de rode wijn, was niet mooi in balans. Was niet heel echt, ja, dat zou je niet nog meer van willen eten. Dus dat viel een beetje tegen. Dus dat is jammer. Daardoor heb je ook 28 punten gekregen. Net meer dan 28 punten van Leo. Die had een soort in te hellen in Nijwieken. Meneer Rijtsma, Dirk. Dat doe ik. Dirk. Nou, kijk, zoals de vorige keer, ja, de presentatie is gewoon mooi. Misschien wel weer een beetje oudbollig, maar het wordt gewoon mooi gepresenteerd. Er is aandacht aan besteed. Wel een paar nadeeltjes. Ja, de siepeltjes die vonden wij toch een beetje te vier, dat wie verbaand. Ja. En wij hadden toch wel de indruk dat er wel een beetje smaakjes in zitten die het net vers zijn. Dus van jou, je krijgt 34 punten. Ja, alsjeblieft. Dat hij dus beter kind met de kalmer orten van Dirk. Ik hij zal Nijwieken vol aan de bak matten. Goed, hartelijk dank. Ik denk dat we een fantastische presentatie gezien hebben. Absoluut. En op naar de volgende ronde. Geef ervoor. Ja, dankjewel. Ja. Evert, Michiel en Gesina, zij staan aan de goede kant van de streek. Maar er is nog niet beslist. Evert, Michiel en Gesina zucht het er hartstikke goed uit. Maar voor de oren is er oorwieken zeker nog kans om bij die laatste treien te komen. Dan zal het haar een dessert wezen matten die de terugslag houdt. Dat wordt spannend. Ik zie je oorwieken weg en ik snuit je tafel achter.